In Sportcentrum De Zien wordt dit hele weekend de meest internationale kattenshow van Nederland gehouden. North Sea Winner 2019. Deze wordt georganiseerd door Mundikat. Ik start by introducing to you the countries and the different number of exhibitors and cats. So we will start with the first country present here with one cat from one exhibitor, and that's Greece. And last but not least, of course, 103 exhibitors and 189 cats come from Holland, the Netherlands. Wat is dit voor kat? Dit is een Maine Coon. En dan in de kleur Van. Dat houdt in dat hij hoofdzakelijk wit is. Maar zijn staart zwart en nog een paar zwarte vlekken op zijn lichaam. En wat maakt dit ras zo leuk? Karakter. Het is zeer sociaal, heel erg op de mensen gericht. En ja, ook lekker groot en koddig. Hij laat alles toe, hè? Deze zeker, ja hoor. Ja, dat is wel wat gewend. Het is wel onze jongste nog, hè. Dat is 8 maanden oud nu. Hoe heet hij? Dit is Boom Chocolata. Het is een kat die eigenlijk binnen 2 seconden gekocht is. Ik zag hem met 2 dagen oud in de handen van de fokker. Ik zag hem 2 seconden, toen heb ik gezegd, die is gekocht. En het maakte me niet uit of het een showkat werd, maar we moesten hem gewoon hebben. Het is een internationale show. Ja, dat zijn eigenlijk alle categorieën katten zijn. Hè? Persen, Maine Coon, Noorse boskat, Britten, Sphinxen. Ieder ras wat erkend is, is eigenlijk hier wel aanwezig. Omdat het zo'n internationaal gebeuren is. Ik denk dat er 47 rassen zijn. En wat zijn de punten waarop u een kat beoordeelt? Iedere kat heeft zijn eigen standaard. We zijn allemaal geïnformeerd over die standaard, daar hebben we examen voor moeten doen. Dus bij de ene kat is het hoofd heel belangrijk, het heeft veel punten. De andere is de kleur erg belangrijk. Dat is per ras onderverdeeld. Aan het eind van het weekend, hoeveel winnaars kunnen daaruit voortkomen? Iedere categorie heeft 6 winnaars. Een kater, een poes, een kitten en een junior en een kastraatpoes en een kastraatkater. Dus maal 4 en de 2 huiskatten. Excellent strong in body. X body length, nice strong boning, broad chest, wonderful coat texture. What kind of breed is this cat? So this cat is a Bengal. It's a brown spotted Bengal. I think she wants to do the interview herself. She's really young. She's going to be turning 7 months old really soon. And she is best in variety today. So it's the best Bengal of in the show. So you're satisfied with the judging? Oh, yeah. Absolutely, yeah. I was a little bit nervous, you know, but I'm really surprised with this little girl. She's so small that, you know, they're in development, so sometimes you don't know what to expect, and some things, you know, may be important than others. But I'm super happy with the judgment today. Nou, denk je, ik heb het alweer bekeken. Ja. Hij wil de vertrouw vandaag. Ik vind het heel erg. Wat zeg je? Oh, echt waar? Hallo, wat zijn dit voor soort katten? Dit is de Devon Rex, een ras wat in Engeland is ontstaan. Er lag ooit een krulletje in een nest en daar is men mee verder gegaan. Het zijn heel aanhalige aapjes, ze liggen ook graag op je schouder, houden van warmte. Liggen het liefst onder je donzen dekbed. En zijn heel gezellig. Op show zijn ze wel een beetje anders, want dan ruikt het naar allerlei andere katten. Het is 4 jaar oud. Een heel klein soort is het. Klein mannetje is het, hè? En heel, ja. En heel nieuwsgierig. Ik wil altijd overal bij zijn. Als ik naar de keuken ga, dan holt hij achter me aan en dan springt hij op de aanrecht. Altijd bezig. Hartstikke leuk. No hair. No hair, no problems. En child very like. To take stress down, just keep his skin like that. And from the cat good, and from the child is very good. It's very lovely. It's normal, it's not like cat, it's like dog. It's not allowed to go in the sun, right? Yeah, it's allowed, but you must be careful how long in the sun. But normally when it's a little bit in the sunshine, it's no problem. Otherwise, just goes skin... Skin burn. ...and spotches. Wat
What do you think of this exhibition? This is a wonderful place, and I love this. You're looking for a special breed of cat? Yes. I am with my house cat here, and I have at home Aussie cats, but only one cat because I came with fly, and it's possible to take only one cat with.